Uit de tijd dat ze nog vriendjes waren met elkaar. Paul McCartney en Michael Jackson. En say what you want. Ja, daarna hebben ze een gigantische ruzie gekregen over de rechten van de Beatles. Nou, hier bij mij in de studio, Eliane, goedemorgen. Goedemorgen, Chris. Ja, ik moet zeggen, het is altijd een plezier als jij hier even als sidechick aanschuift. Maar altijd leuk. Vanochtend is het meer sidekick voor mij. Ja. Hey, meis, wat zie je eruit? Ja, ik heb mezelf even gepimpt tot toiletjuffrouw. Ah, oké. Ja, is dat een upgrading of een downgrading? Nou, dat is voor de luisteraar aan jou om te bepalen. Hey, vertel even de Buunspelers. Jullie zijn een toneelgezelschap uit Wel. Ja, heel succesvol toneelgezelschap uit Wel. En wij zijn geselecteerd door Jan Linders om mee te doen met de spaaractie. Oké, en dat gaat mensen die boodschappen doen bij Jan Linders, die krijgen dan muntjes. Ja. En ja, jullie gaan nu de mensen proberen te overtuigen om die muntjes aan jullie te spenderen. Ja, er zijn 4 verenigingen waar aan geschonken kan worden. Oké. De Buunspelers zijn er 1 van. En wij zijn in de winkel bezig om de mensen te helpen met de boodschappen inpakken. En het gezellig te maken met rollen. En jullie leggen ook een beetje uit wie jullie zijn, wat jullie doen. Ja, precies. Nou, super. De Buunspelers, als mensen meer informatie erover willen, waar kunnen ze dan terecht? Dan kunnen ze op Facebook gewoon de Buunspelers opzoeken. Nou, helemaal goed. Ik heb een leuk filmpje zojuist van je gekregen. Het staat al op YouTube. Ik zal het straks ook even op Facebook zetten. Ik zal even de directe link naar jullie erbij zetten. En, dankjewel. En dan, ja. En dan een oproep net na aan de mensen om voor 2 uur nog even naar Jan Linders te komen om iets te kopen en de muntjes bij ons in de koker te doneren. Nou, ik zeg mensen allemaal zometeen even, als je moet toch die zaterdagboodschappen, hè? De grote boodschappen moeten vandaag toch gedaan worden. Doe ze eventjes bij de Jan Linders en spendeer dat muntje aan de Buunspelers. Super. Ja? Fijne weekend. Helemaal goed. Wij gaan verder. Zometeen gaan we weer kaartjes weggeven voor de 70s en 80s party. Maar eerst nog eventjes terug naar vorig jaar. Doen we samen met Robin Thicke, The Blurred Lines.